We hebben eigenlijk inmiddels een hele grote lijst met grieven opgesteld. En die willen we vandaag gaan aanvullen met collega's uit het land. Hè. Wij zijn het Amsterdamse machinistencollectief. En die lijst willen we dan overhandigen aan de NS-directie. Wat zijn die grieven? Nou, dat zijn er een heleboel, maar eigenlijk zou je het in een aantal hoofdstukken kunnen samenvatten. En dan hebben we het over de diensten. Daarvan vindt het rijdend personeel dat het allemaal wel erg eenzijdig is. Het rondje om de kerk is alweer genoemd, wat we toen in 2000 hadden. En vooral de menselijke maat verdwijnt een beetje in het bedrijf. Wat kille managers die meer om cijfers geven dan om mensen achter de cijfers. Dat zijn eigenlijk wel de grote zaken. En wat we vooral niet moeten vergeten, er komt een tweede conducteur op de trein. Om de risico's een klein beetje kleiner te maken. En dat duurt maar en dat duurt maar. En dat duurt nu tot juni 2017 voordat die tweede conducteur 's avonds laat op die trein komt. En dat vinden we eigenlijk allemaal een beetje wel erg lang duren. Dus we willen graag gevarieerd rijden. En als je als machinist de hele dag op eenzelfde dienst moet, op eenzelfde baanvak moet rijden. En dat dag in dag uit, hè, dat is het ultieme, hè, dat heb ik het wel over. Ja, je moet wel geconcentreerd op die bok blijven zitten. Je moet wel altijd blijven opletten. En als je nou iedere keer een groen sein tegenkomt. En het is een keertje rood, ja, dan kan het zijn dat je hem mist. Dus we vinden het als rijdend personeel ook onveilig.